Dat is mooi. Speelt u vaak? Nou, een beetje. Half uurtje elke dag. Wel elke dag. Ja. Oh ja, nou weet ik het. Ik was steeds... Werkt u nog met bepaalde thema's? Voor uzelf? Of komt het elke keer vanzelf van binnenuit? Of heeft u echt dat u een periode aan één thema werkt? Ja, mensen. Zoals, ik heb 10. 10? Ja, Dat is heel veel. ik doe het elke dag. 2 per dag. Zo. En vindt u het nog steeds leuk om te schilderen ook? Ja. Ik vond het heel mooi wat u net zei, van dat iedereen eigenlijk een schilder is. Kunt u dat nog toelichten? Nee. Nou, iedereen. I mean, als kinderen. Elke kind kan schilderen. En elke volwassen kan ook. Iedereen heeft talent. Talent is een ander woord. Ja, dat is iets anders. Iedereen Wat is talent voor u? Ik zou liever niet praten over dat woord. Iedereen kan met een kwast iets doen. Ja. Maar wat Wat is het tweede? is een andere. Ja. Nog even terug te komen. U zei dat u ook theater heeft gemaakt. Wat heeft u precies gedaan in theater, als ik zo vrij mag zijn? Acteren? Ja, ik heb een beetje performancewerk, heet het. Ja, Het is niet precies, ja, het is ook theaterwerk. Theaterwerk, ja, ik heb belicht in en ik zou liever niet praten over theaterwerk. Wat is voor u het verband tussen theater en schilderen en keramiek en muziek? Vorm, Voor. ja. Niet ook inhoud? Ja, ook. En hoe dan, de vorm? Is het voor u een vorm om iets te uiten? Het is ja, wat is vorm? Ja, u zei het. Nou, er moet vorm zijn. Bedoelt u misschien structuur? Ja, het is een soort van binnenstructuur. Het is niet zo duidelijk. Soms wel. Maar u werkt altijd vanuit structuur. Tot een structuur. Tot een structuur. Ja. En ik denk dat dat gebeurt in theaterwerk en muziek en andere Ja. disciplines. Ja, dat klopt. Heeft u zelf eigenlijk nog iets dat u heel graag wil vertellen over uw werk of over iets anders? Nou, het is heel goed om tuinwerk te doen, zodat je hoeft niet te denken over artwerk. Dat is alles. Dus voor u is tuinieren ontlading. Ja, het is heel goed voor je hoofd en voor... Komt het ook dat je doordat je letterlijk in de aarde vroet, dat je geaard wordt daardoor? Nee. Dat weet ik niet. Maar wat bedoelde u precies dan met dat het goed voor uw hoofd is? Dat je verzorgt voor iets dat groeit. En het is zichzelf gemaakt. Ik verzorg voor die groeien. Dat is een goed ding. Is innerlijke groei belangrijk voor u? Ja.
Voor wie niet? Heeft u ook wel eens een periode dat u het heel moeilijk vindt om te schilderen? Dat er weinig komt? Ja, some. Het is niet altijd. Maar je moet het doen. Het gebeurt. Het gaat dan weer. Soms het is niet wat andere mensen vinden goed. Maar ik neem aan dat u niet echt meer bezig bent altijd met wat anderen vinden. Na zoveel ervaring, denk ik. Vindt u het belangrijk altijd wat anderen vinden? Dat is ja, ja en nee. Kunt u dat toelichten? Nou, ik wil dat mensen krijgen iets van de schilderij. U wilt iets geven. Dat het is niet op de muur om niks te doen. Het is zo dat mensen hebben een zodat iets gebeurt met die schilderij en de mens. En als mensen kijken of niet kijken, en dat is een ander ding, dan het is een teleurstelling. Ja. Dus dat voelt u dan wel? Nou, het is altijd zo. Iedereen kan niet, ja, this is good. Look how beautiful. This is my favorite. Ja, het is mooi, hè? Werkt u ook wel eens met andere kunstenaars samen? Want u zei net die expositie in juni, maar doet u dat wel vaker? Nee. Ik werk hier zonder andere mensen. Vindt u dat fijn? Ja, Ja, of... Wel, ik vind dat in Nederland er zijn veel kunstenaars en ik heb het gevoel dat ze hebben niet zoveel interesse in wat gebeurt met andere kunstenaars. Ik ben heel nieuwsgierig over wat andere mensen doen. You know, ja. Ik kijk, ik vind open ateliers altijd interessant, you know. En overal, you know. En gaat u ook wel eens naar exposities van anderen? Oh ja. Ja, ik ga naar de stedelijk, nou, 1 keer per maand tenminste. Ook naar het Rijksmuseum? Ja, maar de stedelijk is meer interessant. Ja. Afronden zijn.
My name's Gareth Wilson. I'm the eldest son of Derek Wilson, who recently died. I'm here in Holland. I've just attended his funeral, and there's been a week-long exposition remembering his life's work here in Holland, which is just finished, and we're wrapping things up. The first thing I'd like to say about Derek is that he was an artistic force. He never focused for long on one aspect of his art. Originally in Cambridge, he was involved in the lighting at the Arts Theatre, and then he got into painting. And at the same time, there was always a strong performance element. And at the same time, he did his pottery. So I remember at home, he ran pottery classes. We had all sorts of people around on a Saturday morning, and they were wild affairs. They weren't your ordinary pottery class. You'd have 12 or 15 people around the table. He'd have a huge pile of clay, and he'd encourage everybody to produce the biggest and most expressive pieces that they could possibly imagine. And they get covered in clay, and their parents would complain, but for him it was all part and parcel of the creative process. After the People Show, he came to Holland, and he found an environment here in the Werke which was conducive to his artistic process, and so he was involved in performances here, he was involved in painting here, and he did his pottery here, and people came to know him from different angles. Some people knew him only through his pottery, some people through his painting, and some people through his performance. And here in Holland, and he's travelled all over the world with his theatre productions, but I feel privileged to have been his son, and I feel he's in me, and I'm sure my brothers and sisters feel the same way about him. So it's a celebration. It takes some getting used to, but I feel that he's been a force, and hopefully people will come to appreciate fully the force that he was even after his death. That's all I have to say.